De middag dat mijn schoonmoeder, Diana Jansen, met een notaris aan mijn deur stond, vuilde de lucht in de Jordaan zwaarder dan ooit. Ze glimlachte op dat afstandelijke, beliefde manier die alleen mensen gebruiken wanneer ze al besloten hebben wat God geboren. Lena, zei ze, we moeten iets bespreken, iets belangrijks voor de toekomst van onze familie. Onze familie. Het klonk alsof ik slechts een gast was in een huis waar ik dacht te wonen. Ik liet haar binnen, uit beliefdheid, niet uit wens. De notaris volgde haar, keurig in pak, zijn acteta stevig in de hand. Ze gingen zitten zonder te vragen. Binnen enkele seconden lag er een stapel papieren op mijn tafel. Het is een eenvoudige regeling, begon Diana. Een manier om het familievermogen veilig te stellen. Als je eigendommen toevoegt aan het ganse familiefond, is alles juridisch beschermd. Het hoort zo binnen een hechte familie. Ik wilde hoe mijn adem stokte, mijn eigendommen. Ze had iets ontdekt. Of ze dacht het tenminste. Mijn geheim, dat ik al jaren angstvallig had bewaard, hing plotseling in de lucht. En wat bezit ik dan volgens u? Vroeg ik, mijn stem dun, bijna gefluisterd. Ze glimlachte flauw. Liefje, je grootmoeder, hoe heette ze ook alweer? Elara van der Berg. Ze had verstaan van geld niet waar. Was goed in Amsterdam als ik me niet vergis. Ik wilde een koude rilling langs mijn rug glieden. Haar woorden waren vriendelijk, maar elk daarvan droeg de precisie van een dolk. Oma Elara. Alleen al het horen van haar naam bracht herinneringen boven. Haar geur van lavendel, de vaste klank van haar stem. En vooral die ene zin die zich in mij had vastgezet. Een vrouw zonder eigen fundament is een blad in de wind. Die zin had mijn leven gevormd. Toen ik Lars ontmoet, jong, charmant, eerlijk dacht ik dat ik eindelijk iemand had gevonden bij wie ik mezelf kon zien. Tot koos ik voor oma's les te volgen. Ik vertelde hem niet over de 3 appartementen die ik van haar had geërfd. Een aan de Keizersgracht met uitzicht over het water. Een in de Piep Volume Rumoer en Leven. En het kleine appartement in de Jordaan waar ik nu woonde. Waar zij haar laatste dagen had doorgebracht. Die panden waren meer dan geld. Ze waren mijn zekerheid, mijn vrijheid, mijn stil fundament. Niet uit wantrouwen had ik gezwegen, maar uit zelfbescherming. Ik wist hoe geld mensen kon veranderen. Ik had het in mijn familie gezien, en oma had me ervoor gewaarschuwd. Waarom zou ik mijn bezit moeten overdragen? Vroeg ik kalm. Diana keek me recht aan. Omdat je van mijn zoon houdt. Liefde is delen Lena. Delen betekent vertrouwen. Ik glimlachte zwak. Vertrouwen, herhaalde ik. Is ook weten wanneer je iets voor jezelf moet bewaren. Haar ogen vernauwden. De stilte die volgde was lang, bijna ondraaglijk. Toen ze eindelijk opstond, legde ze haar hand op mijn arm. Denk er nog eens over na, zei ze zacht, maar haar stem klonk als ijs. Sommige geheimen bleven niet eeuwig verborgen. De deur viel achter haar dicht. De stilte die achterbleef was oorverdovend. Ik bleef zitten, mijn handen op tafel, starren naar de documenten. Buiten fietsten mensen langs, de stad ruiste onverschillig verder. In het glas van het raam zag ik mijn eigen gezicht, kalm maar met ogen die jetzt verrieden wat ik lange tijd had genegeerd angst. Misschien was dit het moment waar oma me altijd voor had willen waarschuwen. Ik scheurde de papieren doormidden, de stukjes dwarrelden langzaam naar de grond als sneeuw. Ik schonk mezelf een glas water in, ademde diep en fluisterde. Je had gelijk, oma. Vergeet moet je verdedigen. Als dit verhaal je raakt, abonneer je dan op het kanaal en geef in like zodat je geen enkele video mist. Mijn oma, Elara van der Berg, was geen vrouw van zachte woorden. Zij was rechtlijnig, scherpzinnig en een meester in het zien van kansen waar anderen alleen risico zagen. In mijn jeugd was ze een constante aanwezigheid. Een rots, soms streng, maar altijd eerlijk. Terwijl andere meisjes met hun vriendinnen naar het winkelcentrum gingen, zat ik bij haar aan de keukentafel, luisteren naar verhalen over huurcontracten, hypotheken en beleggingen. Haar wereld draaide niet om sprookjes, maar om cijfers, keuzes en overleven. Zij was al op jonge leeftijd weduwe geworden. In een tijd waarin vrouwen zelden iets bezaten, had ze zichzelf omhooggewerkt. Ze kocht haar eerste appartement aan de Keizersgracht met geld dat ze jarenlang had gespaard als kleermaker. Daarna volgde er meer. Baksteen vergat niet kind. Zei ze altijd terwijl ze met haar vingers over de muur streek. Geld verdwijnt, maar muren bleven staan. Toen ze ouder werd, nam ik steeds wakker haar tegenover. Huur innen, kleine reparaties regelen, contact houden met huurders.
Ze behandelde me niet als een kleindokter, maar als een partner in haar levenswerk. En ergens tussen al die afspraken en zich versgroeide midden respect voor haar, maar ook midden angst ooit afhankelijk te zien, van een man, van een familie, van iemand anders dan mezelf. Op haar laatste dag in het kleine appartement in de Jordaan waar ik nu woon, zat ze in haar stoel bij het raam. De zon viel op haar zilveren haar en ze keek naar buiten met die onverwasbare rust die haar zo typeerde. Lena, zei ze, mensen zullen altijd zeggen dat liefde alles overwint, maar dat is niet waar. Liefde is kwetsbaar als ze honger heeft. Zorg dat je nooit eenmaal nodig hebt om te overleven. Een maand later overleed ze. In de weken die volgden wilde ik me verloren. Alsof de wereld even zijn anker was kwijtgeraakt. Maar toen de notaris, meneer de Vries, me opbelde om de inhoud van haar testament te bespreken, begreep ik dat ze zelfs na haar dood een stap vooruit had gedacht. Ze liet me 3 appartementen na, niet rechtstreeks, maar via een trust. Een privé-stichting die haar naam droeg, de Alara van der Berg Stichting. Ze had het juridisch zo opgebouwd dat niemand, zelfs niet mijn toekomstige echtgenoot, ooit aanspraak op kon maken. Dit is niet om je te isoleren, had de Vries gezegd toen ik met trainen in midden-ogen in zijn kantoor zat. Het is haar manier om ervoor te zorgen dat je nooit in de positie komt waarin ze ooit zat. Ik herinner me dat ik die dag naar huis fietste door de koude winterlucht van Amsterdam. De grachten glansden in het schemerlicht en ik wilde me gelijktijdig trots en schuldig. Ik had iets wat velen niet hadden, een zekerheid, een erfenis, en toch wilde het alsof ik iets moest verbergen. Toen ik Lars leerde kennen, een paar jaar later, dacht ik dat eerlijkheid vanzelf zou komen. Hij was open, vriendelijk, en zijn glimlach had iets ontwapenends. Maar naarmate ik zijn familie beter leerde kennen, vooral zijn moeder Diana, groeide midden twitchvel. Haar manier van praten over geld, altijd in termen van bezit van status, deed me denken aan alles waar oma me voor had gewaarschuwd. Dus besloot ik te zwijgen. Niet uit wantrouwen in Lars, maar uit angst voor wat zijn familie van mij zou maken als ze het wisten. Overdag werkte ik, deed boodschappen bij de Albert Heijn, en liefde een bescheiden leven. S'avonds wanneer Lars sliep, logde ik in op mijn aparte rekening, controleerde de herbetalingen en bekeek de marktrapporten. Soms wilde ik me schuldig, maar wakker wilde ik me welig. Elk bedrag dat binnenkwam was als een bevestiging van oma's stem. Blijf op je eigen benen staan. Toch wilde het steeds zwaarder om deze 2 versies van mezelf in balans te houden. De vrouw die van haar man hield, en de vrouw die haar geheim bewaakte. Elke keer dat Diana's naam op mijn telefoonscherm verscheen, wilde ik mijn hart even overslaan. Ik wist dat als zij het lucht kreeg van de waarheid, geen weg meer terug zou zijn. Wat ik toen nog niet wist was dat die waarheid al langzaam zijn weg naar de oppervlakte wand, en dat oma's les me niet alleen vrijheid zou geven, maar me ook zou dwingen te vechten voor alles wat ik lief had. De eerste maanden van mijn huwelijk met Lars waren vredig, bijna zorgeloos. We leefden in het kleine appartement in de Jordaan, omringd door geluiden van fietsen, spelende kinderen en het zachte gerinkel van trams in de verte. 's Ochtends dronken we koffie op het balkon, keken naar de grachten en praten over dromen. Een groter huis, misschien uit een gezin, alles leek eenvoudig alsof het leven eindelijk in balans was. Toch wilde ik diep van binnen dat iets broeide. Niet tussen Lars en mij, maar in de schaduw van zijn familie, vooral in de blik van Diana, die nooit lang vriendelijk bleef. Ze kwam vaak langs, zogenaamd om te helpen met de inrichting, maar haar ogen gleden telkens door de kamer alsof ze iets zocht. Wat een charmant plekje, zei ze dan, met een glimlach die niet bij haar woorden paste. Het is bescheiden. Bescheiden, dat woord bleef aan me kleven. Ze bedoelde het als oordeel, niet als compliment. Lars leek het niet te merken. Hij was dol op zijn moeder en geloofde dat haar bemoeienis gewoon bezorgdheid was. Ik zei niets, maar in stilte begon ik mijn grenzen te bewaken. Ik verstopte bankafschriften, verwijderde e-mails van huurders, en gebruikte een aparte laptop voor mijn administratie. Elke voorzorgsmaatregel wilde als een nieuwe laag bescherming, maar ook als een muur tussen mij en de man van wie ik hield. Tijdens familiedinners aan de rand van Haarlem, in hun villa volume kristal en porselein, begon de afstand te groeien. Diana stelde vragen die als beleefdheid klonken, maar wilde als ondervraging. Waar werkte je ook alweer, Lena? Heeft je familie nog in Amsterdam gewoond? Was je oma niet die vrouw met al dat wasgoed? Ik lachte, gaf ontwijkende antwoorden, maar wilde het zweet in mijn handpalmen. Lars praatte vrolijk door, zich niet bewust van de spanning die onder de tafel hing.
Na zon dina reden wie terug naar huis in stilte. Ik kijk uit het raam, naar de lichten van de stad, en vroeg me af hoe lang ik dit toneel kon volhouden. Ze bedwelt het goed, zei Lars, terwijl hij me in hand pakte. Ze wil gewoon dat je welkom voelt. Ik glimlachte zwak. Welkom. Het klonk als een uitnodiging in een huis waar de deur al op slot zat. Thuis, in de rust van onze woonkamer, zette ik de laptop aan en keek naar de cijfers van mijn huurinkomsten. Het voelde dubbel, een geruststelling en een last tegelijk. Die getallen waren mijn zekerheid, maar ook het bewijs van de leugen die ik in stand hield. Soms keek ik naar Lars die sliep, zigen Adam gelijkmatig, en voelde ik een steek van schuld. Wat als hij het ooit ontdekt? De eerste echte barst ontstond op een avond toen Diana onverwacht langskwam met een fles wijn om bij te praten. Lars was nog niet thuis. Ze liep mijn appartement binnen, keek rond, en bleef staan bij de schilderijen aan de muur. Je hebt smaak, zei ze langzaam. Het doet me denken aan de stijl van de panden aan de Keizersgracht. Je houdt zeker van dat soort huizen. Ik wilde mijn hart sneller kloppen. Iedereen houdt van de grachten, antwoordde ik luchtig. Ze draaide zich naar me om, haar blik strak. Weet je, ik heb ooit gehoord dat jouw oma daar een appartement bezat. Is dat waar? De kamer leek kleiner te worden. Ik glimlachte, schonk haar wegen in een zee. Ik weet niet precies wat ze allemaal had. Ze was een zelfstandige vrouw. Ja, zei Diana zacht. Dat geloof ik meteen. Haar stem klonk neutral, maar haar ogen vertelden een ander verhaal. Die nacht kon ik niet slapen. Buiten tikte de regen tegen het raam. Ik lag wakker naast Lars en voelde de druk in mijn borst toenemen. Ik wist dat Diana jetzt vermoeide. De manier waarop ze vragen stelde, haar plotselinge bezwijken, haar opmerkingen over geld. Het was geen toeval meer. Ze was aan het graven. En ik, gevangen tussen schuld en angst, wist dat het slechts een kwestie van tijd was voordat de eerste steen van mijn zorgvuldig opgebouwde muur zou vallen. Ik draaide me om, keek naar Lars en fluisterde in het donker. Als je ooit achter de waarheid komt, hoop ik dat je me begrijpt. Het uitnodigingskaartje kwam in een dikke, crème-kleurige envelop met gouden letters. Familiediener bij de Janssens formule avond. Zodra ik het las, wist ik dat het geen gewone bijeenkomst zou zijn. Diana's uitnodigingen droegen nooit alleen een sociaal doel. Ze waren haar toneelstukken, zorgvuldig geregisseerd om te laten zien wat erbij hoorde, en wie niet. Die zaterdagavond reden Lars en ik naar Erdenhout. Terwijl hij vrolijk over zijn werk praat, wilde ik mijn maag samentrekken. Het huis van zijn ouders doemde op als een paleis. Hoge hekken, zorgvuldig gesnoeide hagen en een oprijlaan die glansde van het grind. Binnen was alles glimmend, geparfumeerd en te perfect. De eetkamer was een stille demonstratie van macht. Kristallen glazen, zilveren bestek, kunstwerken die meer waard waren dan mijn jaar salaris. Diana ontving ons met haar gebruikelijke glimlach te strak om warm te zien. Lena, wat fijen dat je bent, zei ze terwijl ze mijn jas aanam en haar ogen over mijn eenvoudige jurk lieten gliden. Je ziet er bescheiden uit. Ik glimlachte. Denk u dat past bij me. Het diner begon stroef. Richard, de vader van Lars, sprak vooral over zaken en aandelen. Diana leidde het gesprek met subtiele steken. Lars, lieverd, herinner je nog dat je vader bij ons huwelijk een huwelijkscontract moest tekenen. Zo verstandig van hem. Ze keek me aan. Het voorkomt veel problemen, zeker als er vermogen in het spel is. Ik voelde Lars naast me ongemakkelijk lachen, niet beseffen dat die woorden bedoeld waren om mij te rukken. Ik nam een slok wijn, voelde mijn keel branden en zei niets. Maar Diana's ogen bleven rusten op mijn gezicht, alsof ze wachtte op een reactie. De spanning groeide bij elke gang. Ik antwoordde beleefd, glimlachte op de juiste momenten, maar mijn handen waren klam. De gesprekken gingen over reizen, investeringen in de nieuwste huizenprijzen in Amsterdam. Diana genoot zichtbaar van elk woord dat me eraan herinnerde dat ik niet tot hun wereld behoorde. Toen vroeg haar zus plotseling. Lena, je woont toch in de Jordaan? Is het daar niet ontzettend druk? Ik glimlachte opgelucht, eindelijk een onschuldig onderwerp. Ja, maar het heeft zijn charme, zei ik. Op zaterdagochtend hoor je de markt beneden, en mijn boeren hebben een prachtig uitzicht over de gracht. Het gebeurde in een fractie van een seconde. Ik hoorde mezelf zeggen, de gracht, terwijl ik besefte wat ik had gedaan, het verkeerde woord. Een stilte viel over de tafel. Diana keek op, haar vork nog in de lucht, haar ogen als een roofdier dat zien proei herkent. De gracht, herhaalde ze langzaam, wat interesse. Ik probeerde het te herstellen. Ik bedoel, het huis van mijn boeren, niet dat van mij. Maar het was te laat.
De toen was gezegd. De rest van het diener verliep in een easige beliefdheid. Diana stelde ogenschijnlijk vriendelijke vragen. Was je oma Elara niet actief in vastgoed? Had ze niet meerdere panden in Amsterdam? Elke zin klonk als honing met gif eronder. Ik antwoordde vaag, mijn hart bonzend in mijn kiel. Toen het dessert kwam, was ik witgeput van het toneel. Lars leek niets te merken, lachte en praatte door met ziegen weder over werk. Maar ik wilde Diana's blik elke seconde op mij rusten, als een schaduw die me volgde. Later toen we vertrokken, liep ik zwijgen naast Lars naar de auto. Ging goed toch? Zei hij opgewekt. Ik glimlachte flauwtjes. Ja, uitstekend. In mijn hoofd hoorde ik echter alleen de echo van dat ene woord. Gracht. Die nacht lag ik wakker. De stilte in huis klonk te scherp. Toen, tegen middernacht, trilde mijn telefoon. Een onbekend nummer. Ik aarzelde, maar nam op. Klonk niets aan de andere kant. Alleen ademhaling. En toen een vrouwenstem, zacht maar duidelijk. Je kunt geheimen niet eeuwig verborgen, Lena. Mijn hart stond stil. Ik herkende haar stem, Diana. Ik sprong overeind, liep naar het raam en keek naar buiten. Maar de straat was leeg. Alleen het geluid van regen tegen het glas. De telefoon viel stil, maar ik wist dat iets in gang was gezet. De façade begon te schuren. Ik wist. Dit was geen toevallige dreiging, dit was een waarschuwing. Ze had iets geroken en ze zou niet rusten tot ze het had gevonden. De ochtend na dat telefoontje wilde Amsterdam koeder dan uit. De regen tikte tegen de ramen. De lucht was zwaar en ik had nauwelijks geslapen. Elke keer dat ik mijn ogen sloot, hoorde ik opnieuw die stem, kalm, beheerst, dreigend. Je kunt geheimen niet eeuwig verborgen, Lena. Ik wist dat ze het meende. Diana had een grens overschreden, en als ik niet handelde, zou ze blijven graven tot ze alles had blootgelegd. Ik liep rusteloos door het appartement. De vloer wilde koud onder mijn blote voeten. Mijn gedachten tolden. Als ze het kadaster zou raadplegen, zou ze de namen zien. Misschien niet meteen, maar vroeg of laat zou iemand de verbinding leggen tussen de appartementen van mijn oma en mijn naam. Ik kon niet wachten tot dat gebeurde. Moest iets veranderen. Nu. Nog diezelfde ochtend belde ik naar het kantoor van meneer de Vries, de advocaat die jarenlang het vertrouwen van mijn oma had genoten. Zijn stem klonk onveranderd, rustig, bedachtzaam. Lena, ik had al verwacht dat je me uit zou bellen, zei hij. Je oma heeft voorzorgsmaatregelen genomen, maar ik vermoed dat je iemand tegenover je hebt die niet terugdient voor druk. 1 uur later zat ik in zijn kantoor aan de Herengracht. De geur van oud papier en koffie hing in de lucht. De muren waren bedekt met dossiers, in stille herinnering aan decennia van discretie. Meneer de Vries keek me aan over zijn bril. Vertel me alles van het begin, zei hij. Ik vertelde over het diner, over de verspreking, over de telefoon die midden in de nacht rinkelde. Hij luisterde zonder me te onderbreken, alleen en te nikkend. Toen ik klaar was, zoekte hij diep, stond op en liep naar een kast volume mappen. Hij haalde een dikke, donkerblauwe map UIT met mijn naam erop. Je oma was niet alleen slim, Lena, zei hij terwijl hij het omslag opende. Ze was vooruitziend. Hij legde me UIT hoe de drie appartementen ondergebracht waren in een particuliere trust, de Elara Vanderburg Stichting. Juridisch gezien waren ze geen direct eigendom van mij als individu. Jij bent de enige begunstigde, zei hij. Maar dat betekent dat niemand, zelfs niet je echtgenoot of zijn familie, aanspraak op kan maken. De structuur is waterdicht. Een golf van opluchting stroomde door me heen. Toch bleef de angst hangen. Maar als ze blijft zoeken, als ze me probeert te intimideren, vroeg ik. Hij glimlachte. Dan versterken we de muren nog wat meer. Hij nam een stapel papieren uit zijn lade en begon uit te leggen wat hij voorstelde. Extra beschermingsclausules. Een vernieuwde akte waarin stond dat elke poging tot overdracht zonder mijn schriftelijke en onafhankelijk geverifieerde toestemming automatisch nietig zou zijn. Je oma zou trots op je zien, zei hij terwijl hij de pen overhandigde. Je handelt zoals zij het bedoeld had, verstandig, niet emotioneel. Ik tekende met trillende handen. Elke letter voelde als een kleine overwinning, een stille rebellie tegen de vrouw, die dacht dat ze me kon bezitten. Toen we klaar waren, leunde ik achterover en voelde ik voor het eerst sinds weken rust. Meneer de Vries schonk die in en keek me even peinzend aan. Lena, zei hij, je oma had een uitspraak waar ik vaak aan denk. Sterke vrouwen worden pas echt getest als hun rust wordt verstoord. Laat dit jouw test zijn. Blijf kalm. Je hebt de wet aan je kant en meer nog de waarheid. Buiten brak de zon voorzichtig door de regen. Ik liep naar buiten de stad in.
De grachten glinsterden, de lucht rook naar natte stenen en belofte. Ik wilde meanders. Niet langer het bange meisje dat zich verstopte achter geheimen, maar de erfgename van Elara van der Berg, de vrouw die had geleerd haar fundamenten beschermen. Terwijl ik naar huis liep, dacht ik aan Diana. Ik wist dat ze niet zou opgeven. Ze zou vechten desnoods met leugens en druk. Maar nu had ik iets wat zij niet had, voorbereiding, een plan. En een grens die ze nooit zou kunnen overschrijden. Toen ik de sleutel in het slot stak, glimlachte ik voor het eerst in weken. Laat haar maar komen, fluisterde ik ben er klaar voor. De dagen na het familiediner wilde ik de spanning groeien, alsof de lucht zelf iets wist wat ik nog niet kon benoemen. Lars was naar Frankfurt vertrokken voor een zakenreis van een week. We kusten elkaar vluchtig bij de deur, en ik probeerde te glimlachen, maar diep van binnen wilde ik dat zijn afwezigheid het signaal zou zien waar Diana op had gewacht. De eerste dagen bleef het stil. Ik werkte, hield me bezig met kleine dingen, probeerde normaal te doen. Maar elke keer dat de telefoon trilde, verstiefde ik. En toen op een druilerige donderdagmiddag gebeurde het. De deurbel ging, niet een keer, lang, dringend, bijna dwingend. Ik keek door het spionnetje. Daar stond ze Diana, naast haar een man in een donker pak met een leren actetus. Zijn blik was onbewogen, een notaris. Mijn hart klopte in mijn keel, maar ik deed de deur open met een rustige stem die ik niet wilde. Lena, zei Diana, we moeten praten. Ze stapte binnen zonder te wachten op mijn antwoord. De notaris volgde, beliefd maar zakelijk, alsof hij wist dat dit niet zijn strijd was. Ze namen plaats aan mijn tafel. De stilte in de kamer was zwaar. De notaris haalde documenten uit zijn tas en legde ze zorgvuldig voor me neer. Diana's stem klonk beheerst, maar haar ogen schitterden van triomf. Ik weet alles, zei ze. Niet alleen van dit appartement, maar ook van de panden in de piep en aan de Keizersgracht. Je hebt 3 eigendommen van je grootmoeder. En je hebt gelogen tegen mijn zoon. Ik slikte. Ik heb niets gelogen, zei ik kalm. Lena, zei ze terwijl ze met haar hand over de papieren streek. Dit zijn de documenten om jouw bezit onder te brengen in het janse familiefonds. Het beschermt het kapitaal, ons kapitaal. Lars hoeft van niets te weten. Je hoeft alleen te tekenen. Ik keek naar de papieren, de regels voor mijn handtekening. 1 jaar geleden zou ik misschien hebben getwijfeld, uit angst of schuld. Maar nu niet meer. Ik was de kleindokter van Elara van der Berg, en ik wist precies wat me te doen stond. Ik glimlachte flauwtjes. Je hebt veel moeite gedaan, zei ik, maar je verspilt je tijd. Diana trok haar wenkbrauwen op. Wat bedoel je? Die panden zijn ondergebracht in een trust, zei ik rustig. Een stichting die mijn oma heeft opgericht. Juridisch onaantastbaar, je hebt er geen enkel recht op. Haar ogen vernauwden zich. Je liegt. Ik pakte mijn telefoon van de bezettevel. Laten we het aan Lars vragen. Lena, doe dat niet, zei ze hastig, haar stem ineens scherp. Maar ik drukte al op bellen en zette de luidspreker aan. De telefoon ging 2 keer over. Hallo, schat, klonk zijn stem opgewekt. Ik keek Diana recht aan. Je moeder staat hier, met een notaris. Ze probeert me te dwingen mijn erfenis over te dragen. Er viel een stilte aan de andere kant. Wat? Diana sprong op. Lars luister niet naar haar. Ze draait alles om. Vraag haar maar, zei ik zacht. Vraag haar naar de privédetective die ze heeft ingehuurd. Naar de telefoontjes met het kadaster. De notaris keek naar zijn tas. Ongemakkelijk. De spanning hing als elektriciteit in de kamer. Is dat waar? Vroeg ik Lars eindelijk. Zijn stem lag, gevaarlijk stil. Diana probeerde haar waardigheid te redden. Ik deed dit voor jou, voor onze familie. Je deed dit voor jezelf, zei ik. Er volgde een stilte die alles verbrak. Toen klonk Lars' stem kort en hard. Mam, ga nu weg. Ze keek me nog een keer aan. Haar gezicht wit van woede en vernedering. En liep zwijgend naar de deur. De notaris volgde haar, de documenten onangeroerd achterlatend. Toen ze vertrokken waren, bleef ik staan in de stilte. De papieren lagen nog op tafel, nat van de condens van hun koffiekopjes. Mijn handen trilden. Ik had gewonnen, maar het wilde niet als een overwinning. De telefoon lag nog open. Lars, zei ik zacht, ik wilde het jezelf vertellen, maar niet zo. Zijn stem klonk gebroken. We praten als ik terug ben. Toen de verbinding verbrak, bleef alleen de stilte over. Ik keek uit het raam naar de regen die over het glas gleed en fluisterde. Oma, ik heb mezelf verdedigd, maar waarom voelt het alsof ik alles kwijt ben? De dagen na de confrontatie vloeiden in elkaar over. Lars was nog steeds in Frankfurt, maar zelfs toen hij terugkwam, wilde het alsof er een muur tussen ons stond.
Hij was afstandelijk, sprak beliefd maar zonder warmte. Het appartement, uit geveld met gelak en koffiegeur, was nu een plek van stilte en omzichtigheid. We bewogen ons als vreemden om elkaar heen, twee mensen die ooit een verhaal deelden, maar nu elk hun eigen hoofdstuk schreven. De eerste avond twee zat hij aan tafel met een glas wijn, zijn gezicht mooi, zijn ogen dof. Waarom, Lena? Vroeg hij zacht. Waarom heb je het voor me verborgen? Ik wilde antwoorden, maar kwamen alleen woorden van schuld. Omdat ik bang was, zei ik, niet voor jou, maar voor alles wat met geld gebeurt zodra mensen het ruiken. Ik wilde dat onze liefde vrij bleef van dat gewicht. Hij keek me aan, zijn blik volume vermoeidheid. En toch was het een leugen. Die is eens niet dieper dan ik verwachtte. De dagen daarna praten we nauwelijks. We sliepen in hetzelfde bed, maar onze ademhalingen vonden elkaar niet meer. Soms hoorde ik hem midden in de nacht opstaan en naar de woonkamer gaan. De stilte tussen ons werd zwaarder dan de woorden die we niet durfden te zeggen. Toen stelde hij iets voor wat ik niet had verwacht. Misschien moeten we met iemand praten, zei hij op een avond. Een therapeut. Ik stemde toe. Niet uit overtuiging dat het zou helpen, maar omdat ik wilde dat dit onze laatste kans was. De eerste sessie was ongemakkelijk. We zaten naast elkaar op een bank, de geur van lavendel in de kamer, tegenover een oudere vrouw met zachte ogen. Ze vroeg niets over geld. Ze vroeg alleen, wanneer zijn jullie elkaar kwijtgeraakt? Lars antwoordde meteen. Toen ik erachter kwam dat ze loog. Ik antwoordde even snel. Toen zijn moeder tussen ons kwam te staan. Er viel in stilte. De therapeut knikte langzaam. Misschien hebben jullie allebei gelijk, zei ze. Tijdens de volgende sessies begonnen de maskers te vallen. Ik vertelde over de angst die mijn oma me had nagelaten. De overtuiging dat afhankelijkheid gevaarlijk was. Lars vertelde over zijn jeugd, over hoe zijn moeder elk aspect van zijn leven controleerde. Hoe geld in hun huis nooit liefde was maar macht. Ik luisterde voor het eerst echt. En toen hij zijn hand op mijn knie legde, wilde ik dat we niet tegenover elkaar zaten, maar naast elkaar. Op een dag, halverwege in sessie, brak hij. Zijn stem brak ook. Het bedrijf van mijn ouders staat op instorten, zei hij. Mijn vader heeft alles verkocht. Aandelen, spaargeld, leningen. Mijn moeder wist het, maar probeerde het te verbergen. Daarom deed ze dit, Lena. Ze wilde jouw eigendom gebruiken om alles te redden. De woorden hingen in de lucht, zwaar, rauw, maar ook verlossend. Plotseling viel alles op zijn plaats, haar angst, haar controle, haar dwangmatige behoefte om te bezitten. Het was nooit alleen hebzucht geweest. Het was paniek. Ik wilde geen triomf, geen woede meer. Alleen medelijden. Diana was geen monster, maar een vrouw die wanhopig probeerde haar wereld overeind te houden. En daarbij alles wat ze lief had dreigde te verliezen. Na die sessie liepen Lars en ik zwiegen langs de gracht. De lucht was koel. Het water spiegelde het licht van de lantaarns. Hij hield mijn hand vast, aarzelend maar oprecht. Ik had niet gedacht dat het zover zou gaan, zei hij. Niemand denkt dat, antwoordde ik. Tot het gebeurt. Toen zaten we lang aan tafel, zonder woorden, maar de stilte wilde anders. Niet vijandig, maar open. We wisten dat er nog veel te hellen viel, maar iets in ons was veranderd. Voor het eerst wilde ik dat eerlijkheid misschien pigeonlijk was, maar nooit zo verwestend als stilte. Toen ik die nacht naast hem lag, fluisterde hij. Ik weet niet of ik jail kan vergeven, maar ik wil het proberen. Ik pakte zijn hand. Dat is genoeg, zei ik. En voor het eerst in weken sliepen we zonder angst. De weken na de ontmoeting waren als het langzame ontwaken uit een nachtmerrie. Lars en ik begonnen elkaar weer te vinden, voorzichtig, alsof we bang waren het dunne draadje van herstel te breken. De therapiesessies gaven ons taal voor de dingen die we nooit durfden uitspreken. Mijn angst om mijn vrijheid te verliezen, zijn schuld over de leugens van zijn familie. Maar de waarheid was nog niet volledig aan het licht gekomen, lag nog iets onaf. Op een zaterdagochtend, terwijl de regen zachtjes tegen het raam tikte, legde Lars zijn telefoon neer en zei, we moeten met mijn ouders praten. Het bedrijf gaat echt ten onder. Mijn vader, hij is slechter dan ik dacht. Zijn stem trilde niet, maar zijn ogen wel, ik knikte. Dan doen we het samen, Een week later zaten we in de grote woonkamer van het huis in Erdenhout. De sfeer was anders dan voorheen. Geen geur van duur parfum, geen opgelegde glimlach. Alleen stilte, spanning en vermoeidheid. Diana zat aan het hoofd van de tafel, bleek en ouder dan ik me kon herinneren. Richard zat naast haar, met trillende handen en een blik die niets meer verstopte. Lars brak als eerste de stilte.
Papa mama we moet in eerlijk zien. Het bedrijf is failliet. De leningen de schulden. Ze zien niet meer te verbergen. Richard Boog zien hoeft. Ik weet het. Zij het shore. Ik heb domme dingen gedaan. Ik dacht dat ik het kon terugwinnen, maar het ging mis. Diana keek naar hem, haar lippen strak op elkaar. We kunnen het nog redden, zei ze, haast smekend. Lena, als judge. Ik hief mijn hand. Nee, niet op die manier. Ze zwieg. Ik ben bereid te helpen. Vervolgde ik langzaam, maar niet zonder voorwaarden. Geen geheime documenten, geen manipulatie, geen machtspel. Alleen eerlijkheid. Ze keek me aan, verbaasd over mijn kalmte. Wat bedoel je precies? Ik zal een van mijn appartementen gebruiken als onderpand voor inlening. Genoeg om het bedrijf te herstructureren, maar komen voorwaarden. Lars pakte mijn hand, zijn blik steunend maar gespannen. Ik haalde diep adem. Ten eerste, Richard laat zich opnemen in een kliniek voor ziekengokverslaving. Ten tweede, het bedrijf komt onder toezicht van een onafhankelijke financieel directeur. Iemand die niets met de familie te maken heeft. En ten derde, Diana bemoeit je nergens meer mee. Geen beslissingen, geen druk, geen manipulatie. Viel in stilte die langer duurde dan 1 minuut. Diana's ogen vulden zich met tranen die ze probeerde te verbergen. Je vraagt me afstand te nemen van alles wat ik heb opgebouwd. Ja, zei ik zacht, want juist dat heeft alles bijna vernietigd. Richard knikte zwak. Ze heeft gelijk die. Zijn stem brak. We kunnen niet doorgaan zoals we deden. Ze keek naar Lars alsof ze bevestiging zocht. Maar hij bleef stil. Uiteindelijk zuchtte ze diep, de weerstand uit haar schouders wegvloeiend. Goed, zei ze. Als dit de enige manier is, dan zie het zo. Werd die dag niets meer gezegd. We vertrokken zonder verzoening, maar ook zonder vijandschap. De muren van dat huis leken eindelijk hun adem los te laten. De maanden die volgden waren zwaar maar helder. Richard liet zich behandelen en begon langzaam te herstellen. Het bedrijf kwam onder nieuw bestuur en van voorzichtig stabiliteit. Lars nam afstand van de familiezaken en begon aan iets eigens, in adviesbureau. Klein maar eerlijk opgebouwd. En Diana, ze bleef stil. Tot op een middag, maanden later, ze onverwacht voor mijn deur stond. Geen chauffeur, geen make-up, geen houding van superioriteit. Alleen zie je in een eenvoudige jazz, met een oude vergelde envelop in haar hand. Dit is van je oma, zei ze zacht. Mijn man heeft het ooit van haar gekocht, lang geleden. Het hoort bij jouw familie, niet bij de onze. In de envelop zat de eigendomsakte van een klein huisje aan zee. Ik keek naar haar en voor het eerst zag ik geen vijand. Alleen een vrouw die eindelijk mooi was van vechten. Dank je, zei ik. Ze nikte, draaide zich om en liep langzaam de straat uit. Ik bleef staan in de deuropening, de envelop in mijn handen, terwijl de wind van de Noordzee zachtjes in de verte klonk. Voor het eerst voelde ik geen angst, geen schuld, alleen vrede. 2 jaar zijn verstrekken sinds die dag in Erdenhout. De storm is eindelijk gaan liggen en wat overbleef is stilte. Niet de beklemmende stilte van geheimen, maar de rust van een leven dat zijn vorm heeft gevonden. Soms sta ik ochtends bij het raam van ons nieuwe huis aan de Keizersgracht en keek naar de weerspiegeling van het water. Hetzelfde uitzicht dat ooit in La symboliseerde, voelt nu als vrijheid. Lars komt naast me staan, zijn armen om mijn middel. Hij draagt geen pak meer, geen stropdas, alleen een eenvoudige trui. We hebben het gered, zegt hij zacht. En ik weet dat hij gelijk heeft, al wilt het nog steeds onwerkelijk. Het appartement is gevuld met geluiden van een nieuw begin. Het zachte tikken van een klok, de geur van koffie, de echo van onze gesprekken die niet meer over wantrouwen gaan maar over toekomst. In de hoek staat een weetje, wit en eenvoudig. Over een paar weken wordt ons eerste kind geboren. Een meisje. Ik glimlach elke keer dat ik haar wil bewegen, alsof ze me eraan herinnert dat na elke broek iets nieuws kan groeien. Diana is veranderd. De eerste keer dat ze ons na alles bezocht, stond ze schuchter bij de deur, een doosje in haar handen. Geen bevel, geen oordeel, alleen een klein zilveren armbandje voor haar kleindochter, gegraveerd met de naam Lara. Ik wilde iets goeds laten, had ze gezegd. Haar stem trilde, maar haar ogen waren oprecht. Ik zag geen macht meer in haar blik, alleen spijt en de wens om iets goed te maken. Richard herstelt langzaam. Hij woont nu in een klein huis aan de rand van Haarlem en stuurt af en toe kaarten met eenvoudige woorden. Eerlijkheid kost meer moed dan winst. Het bedrijf dat ooit hun trots was, draait weer, maar nu onder toezicht van mensen die weten wat grenzen zijn. Lars heeft zijn aandeel verkocht en richt zich op zijn eigen adviesbureau.
Soms zie ik hem werken aan de keukentafel en denk ik aan hoe ver we gekomen zijn. Van leugens en muren naar open ramen en licht. S'avonds praten we vaak over mijn oma. Haar naam komt met zachtheid over onze lippen. Niet langer als een symbool van schuld, maar van kracht. De stichting die haar naam draagt, de Lara van der Berg Stichting, is nu officieel opgericht. Lars en ik runnen haar samen. We helpen jonge vrouwen met financiële educatie, precies zoals oma het had gewild. Elke maand ontvangen we brieven van vrouwen die dankzij een van onze programma's hun eigen onderneming zijn begonnen. Soms lees ik ze hardop voor, met tranen in mijn ogen. Zijn nog dagen waarop het verleden zachtjes aan me trekt. Als ik de regen hoor vallen op de grachten, denk ik terug aan de angst van vroeger, en het geluid van een durbel die mijn wereld veranderde. Maar dan herinner ik me dat ik die angst heb doorstaan. Ik heb gevochten, niet om te winnen, maar om mezelf niet te verliezen. Op een avond, terwijl de zon ondergaat achter de daken van Amsterdam, zitten Lars en ik op het balkon. Het licht kleurt goed over het water. Hij legt zijn hand op mijn buik en zegt, we noemen haar Elara toch? Ik knik. Ja, omdat ze me heeft geleerd dat liefde niet betekent dat je alles weggeeft, maar dat je weet wat je moet beschermen. We blijven nog lang zitten in stilte, luisteren naar de stad die ademt. En ergens diep van binnen weet ik dat het verleden zijn plaats heeft gevonden, niet als wand, maar als fundament. De grachten weerspiegelen het laatste licht van de dag, en ik wil het kleine leven in mij bewegen, als een belofte. Ik glimlach en fluister, oma je had gelijk, vrijheid is niet wat je erft, maar wat je bewaart. De ochtend dat ik dit schrijf schijnt de zon zacht over de grachten, de stad ontwaakt traag, het geluid van fietsbanden over natte stenen, een meeuw die roept boven het water. In de wieg naast me slaapt onze dochter, Elara, met haar kleine handen losjes gebald. Ze ademt rustig alsof de wereld nog veilig is. En misschien is dat ze ook eindelijk. Ik denk terug aan alles wat is gebeurd. Aan de angst, de leugens, de confrontaties. Aan de dagen waarop ik dacht dat mijn geheim me zou vernietigen. Terwijl het me in werkelijkheid leerde wie ik was. Mijn oma had gelijk. Vrijheid begint niet bij wat je bezit, maar bij wat je durft te beschermen. Lars en ik zien niet langer de mensen die we toen waren. We hebben geleerd dat liefde geen blind vertrouwen is, maar een keuze die je elke dag opnieuw maakt. Zijn nog littekens, maar ze herinneren ons eraan wat we hebben doorstaan, en wat we nooit meer willen verliezen. Soms denk ik aan Diana. Ze belt af en toe, voorzichtig, met de stem van iemand die bang is te veel te vragen, en toch is er iets zachts in onze gesprekken. Misschien is dat wat vergeving doet, niet uitwissen, maar begrijpen. Buiten klinken kerkklokken in de verte. Ik kijk naar Elara, naar haar vredige gezichtje, en voel iets dat ik jarenlang niet heb gewild, echte rust. De storm is voorbij, het huis is stil, en in die stilte leeft alles wat telt.